mooi op. Maar het is eigenlijk tijd om even aan Job in de vak te zien. En dan gewoon even lekker Jippy even te zien. Dan zie je dan even de eerste kwam de echt contact. Goed je niet aan, die mooie
enthousiast hier. En hoop je dat het leuk vond. We wensen je nog een hele leuke joek. En we zien je graag weer erop. Oké, goed. We hebben weer. Dan zitten we hier door.